Vaandels College is een brede school die talenten een kans wil bieden. Op allerlei gebieden, sport, cultuur, maar ook talen willen we ons mee profileren, omdat talen broodnodig zijn. Dat is ook de reden dat we een tweetalige opleiding Duits zijn gestart in het jaar 2000. En dat houdt in dat leerlingen in een aantal vakken de helft van de lesstof in het Duits aangeboden krijgen. En dan krijg je het onderdompelingseffect dat ze veel van een taal meekrijgen en die taal ook goed gaan beheersen. We hebben een pilotproject op onze afdeling Horeca, Toerisme, Voeding op het VMBO. Dat houdt in dat een Duitse taalassistente hier met de leerlingen restaurant Duits inoefent. Haben Sie schon gewählt? Ja, ich habe schon gewählt. Für mich das Tagesmenü, bitte. Ik heb hier de opleiding HTV, betekent horeca, toerisme en voeding. Ik heb deze opleiding gekozen omdat ik graag met mensen in contact wil komen. Ik heb vanaf de brugklas Duits en het is nu al mijn 4e jaar dat ik Duits heb. Het is altijd handig om Duits te kennen, omdat er veel Duitse gasten hier naar Nederland komen. En omdat ik altijd met mijn ouders naar Duitsland ga uit eten of inkopen doen. En daarom is het altijd fijn om Duits te kennen. Duits is heel erg belangrijk in mijn leven. Darf ich Ihnen noch etwas zu trinken bringen? Ja, gerne. Ich hätte gerne eine Cola. Cola. Onze leerlingen werken met name hier in de regio Venlo, maar het kan ook over de grens zijn. Een Duitse horecabedrijf. Onder andere bijvoorbeeld Jeremy, die loopt op dit moment stage in een horecabedrijf als gastheer. Dan is de Duitse taal van belang, want er komen heel veel Duitse gasten. Hij geeft zelf aan dat hij dat heel prettig vindt en dat hij daardoor veel sterker in de schoenen staat, totdat hij die taal beheerst. Van een stagiaire verwacht ik dat hij natuurlijk bepaalde vaardigheden heeft, maar ook dat hij bepaalde kennis heeft ten opzichte van een Duitse gast. Hoe moet ik die tegemoet treden? Wil je een goed gastheer zijn, dan moet je ook begrijpen wat je gast wil. En dat kan alleen maar op het moment dat je ook begrijpt wat hij van thuis uit gewend is. Wij tutoyeren heel snel en dergelijke. Echt, als je bijvoorbeeld een Duitse gast hebt, die is er absoluut niet van gediend. Die heeft toch het liefste dat je het ziet, zoals ze dat zo heel mooi in het Duits noemen. Dat je dat doet. En je moet daar altijd een bepaalde afstand toe houden. En dat wordt bijzonder op prijs gesteld. Nou, stagiaires zijn sowieso leuk voor het bedrijf altijd. Maar wij hebben een hotelbedrijf met restaurant erbij. En ja, we zitten nu helemaal in een grensstreek, dus het is echt heel erg belangrijk dat stagiaires ook Duits kunnen spreken. Ik vind het eigenlijk een pre dat ze dat moeten kunnen. En ik vind het jammer als wij nog daar een voorbeeld in moeten geven. Door te zeggen van ja, ik kan het niet of ik weet niet hoe je Duitse mensen aanspreekt of zo. Duitsers lopen hier nou voor 75% rond. En dan denk ik, ja, al word je maar aangesproken om de weg te vragen, vind ik gewoon dat je gastvrij moet zijn en ook de taal moet kunnen spreken.